Het is inmiddels al dinsdag en ik heb gisteren en vandaag twee lange werkdagen gehad. Verder niet veel uitgevoerd. Maar Esther en Sam die zijn vandaag aangekomen in Barcelona. En die zijn op pad met Mayra, want die was ineens hun stewardess. Echt super toevallig. En ze slaapt hier één nachtje in Barcelona. Dus ik ga nu even 20 minuten ontladen van de werkdag. En dan klaarmaken en met ze een drankje doen en eten. Wat gaan we doen? Water. Zwemmen! En? Nee! Ik wil niet op mijn schoen. Eén vinger is genoeg. Close enough. Oh, daar gaat ze. Echt de derde. Best pittig klim hier. Natuurlijk weer na 10 kilometer gewandeld hebben. We hebben nog even een afscheidsdrankje met Esther en Sam gedaan. Ze gaan morgen naar huis. En nog één keer alle trappen op. En dan lekker naar bed. Lekker kapot. Handgemaakt op een bond. Een huis. Okay, ik weet niet wat er met mijn stem is. Zondag 18 februari. En dit hele weekend ben ik alleen maar aan het werken. Gisteren was ik even begonnen met een ochtendwandelingetje. En toen heb ik lekker verse sinaasappelsap gehaald en zo. En toen heb ik gewerkt tot 11:30 s'avonds. En toen ben ik eindelijk begonnen met het inhalen van het editen van video's. Waar ik ook echt door overwhelmed was. Want ik loop inmiddels een maand achter volgens mij. Maar goed, ik heb de eerste gelijk afgemaakt. Wel tot 3 uur 's nachts bezig geweest. En even geslapen. Nu ben ik even aan het ontbijten. Ik heb een nieuwe ontbijtfixatie. Havermout met blauwe bessen en gecondenseerde melk. Echt lekker. En nog een beetje sinaasappelsap. En dan ga ik vandaag weer de hele dag werken en hopelijk mijn tabellen voor mijn introductie afmaken.